Niks. What the fuck? We zakken zelfs helemaal to the goon. Maar waar gaan we heen, hè? Oh, eerst naar Amsterdam en dan elkaar dit. Nee, Cambridge of zo, dat ik meer. Ik ga geen vrachten. Nou, Wat hè? ik ga geen vrachten. Ja, die met je. Ik ga geen vrachten. Nou, Ja, maar ken... Nee, maar dan gaan we daarna wel naar het college. Hè? Waar wat heen? Ik zie wat, ik ken die echt net. Is dat beter? Ja. Ja. Ik denk, ik ken van het Grace naar Southampton, Cardiff en Als het al west zaagt, wel iets minder zacht, maar nog steeds. Oh, ik zal even wat verhoren dan. Dan is de motortje. Zo, beter? Ja. Ja. Ja, dat stomme programma hier, die microfoon naar beneden hier. Zo. Ik ken naar Southampton, Cardiff en Grimsby. Doe maar watje. Amsterdam. Vanuit Amsterdam kijk ik naar Milano, Ostrava, Salzburg, Aberdeen, Nuremberg en Dortmund. Maar je moet naar Engeland. Oh, maakt me niks uit, ja. Ja, kijk die andere kant op je. Ja. Ik kan vanuit Amsterdam kijken gewoon naar Dijon of zo. In Frankrijk. Ja, laat dat even zien. Oh, daar. Oh, daar ben ik naar het west. Ik zie dat ik routes die kunt lossen. Ken... Nee, ik heb geen routes daar longens. Met heel veel bijzonders. Ik kan alweer 4 ritten. Oors dat bij vanuit Wijn, want daar ben wat vaak wat meer vrachten. Nou, dan kan je steeds op Ween klikken als je staat trouwens. En Ween. Linz, Londen, Felixstown, Zurich, Düsseldorf, Duisburg heb ik. Venetië. Hey, Duisburg, dat is net zo ver van Düsseldorf al. Nee, daarom. Nou, Daar kan ik net heen. Ik kan wel naar Mannheim, maar dan moeten we wat omrijden. Kijk, Oh, waarschijnlijk vanuit Mannheim wel Miami rijden. heel uit Mannheim. Oh ja, dat is Oh, Tijkwart. daar. Oh, dat is net zo ver er al. Best je. Of dan van Wijn naar Düsseldorf, daar Ja, Dortmund en Mannheim. teleporteer. Oh, wat een lawaai. Hey, Hoi. die garage is ook een oortekentje. Ja, dat is wel langzaam. Ja. Loading, loading. Dat vind ik nou ook wel makkelijk zijn. Nou ik bijsteen bovenin hoeveel spelers dat er bij die ben. Vlakbij die. Ja, Oh, dan. 15. Towers. Ik ben nou dat soort met boeren bedroeg. Ik zal even shitwerk in hem maken. De S-part is wel veel donkerder, maar die snow gedoe. Dat lijkt het zo.
Düsseldorf. Hoi, nou is ook niks meer. Ik wacht zo op bus ding. Dat is het ding. Oh, daar ja. Dat kan dus vers, dan plak je wel wijzen. Dat is mooi Ja. doen. Dat is echt nooit hier in Haak. Hij is goed kant. Hierbij. Oké, vaag. Nou, Ik zie dat de green ding bij zijn vracht met donklikken, zie ik nergens. Oh, daar. Maar dat is juist echt naast net maar die sneeuw. nee, ik wijs die vracht hier in de masjes net zo goed. Nee, Dus dat was een beetje gakken. Ik heb kijpjes pakjes. Nou. Mij dat wel. Weet ik wel. Dat is mij wel bij. Kijk, daar heb ik geen reactie van horen. Zie je wat, de dans toch weg helemaal. Ik snap er helemaal niks van, want ik heb er echt Jeetje, les die van. hele tijd iets zeg maar. kom je hem naar mij toe of moet ik naar hem toe komen? Die is toch, Hahaha. Wat is dat een shit? ik geloof dat het foutje is nou in die nieuwe update dan of zo. Want ik zeg, laatst net al die filmpjes loskwam bij dat spring. Was die green shit? Nee, die van Doop is wel erger. Ja, Die hele telen en alles. Oh. zelf zeg ik niks. Ja, no begins to work al. Oh. Oh. Dat is soms echt heel irritant bij dat sneeuw in het midden van de berm. Ja, dat lijkt een beetje scheef. Nee, soms is het gewoon te wit, dat is net zoals bij het begint. Ja, zo. Of altijd wel sneeuw uit. Ja, maar hij dat het op. Ja, ik ben er al, Oké. ik dacht je hem komen leren heen. Hoe ik dat zo vind hier om te rijden nou. Er zit hier een doos in de kast van me. Ik zal hem... Oh, dat hij liep net. Nou, rij hem trouw. Ik hoef via die boos. Oh, nou rijd ik daar stuk voor. Waar ben je? Nou, nog steeds op het station. Ik sta nou op de uitgang. Ik ben daar bij die ik ben al een stukje verder voorbij bij dat bedrijf. Daar verderop. Naar links van het busstation al. Ja. What the fuck? Wat? Die trailer die stond eerst even achterstevoren en toen stonden we normaal, toen draaiden we heel snel om. Huh? Die van mij. Hé, we kregen er nog in hè? Ja, daar moeten we heen, jong. Ja, maar wie dan die zo verzameld? Nee joh, dat ik juist tegen. Daar. dat is- Hey, Heren. busstation verzamelen, hè? Dat snap je toch wel? Dan moet ik nog verder rijden. Waar best. Kom ik al dichterbij? Ik hoop het. Oh ja, voor jou moet ik beter. kom dichterbij. Zie je wat zakt steeds van de hel tot de diek? Ik weet dat het niet eens zo'n foutje is. Zo nou is het weer normaal. Maar ik had ik heel hard van. Jawel, dat is toch ik. Ik verneem niks van dat ik hobbel. Nee, Zo maar is dat is natuurlijk gewoon. Check, ik weet precies hoe dat rond. Oh. Hoppatee. Dat hobbelt behoorlijk trouwens. Dat is wel irritant als net wist dat ze moeten rijden. Als wij dat kanaal genoemd is.
Dan komt hij aan. Die nije DAF, die vind ik hartstikke peker nodig. Met het nije interieur. Ja, Vind ik wel nog goed. oké. Yo, hoe was het heel Iedereen erg- lekt je hartstikke. Ja, ik had nergens les van trouwens. Nee, ik net. Ik lijk net, maar ik rijd nou in de binnenste baan omdat Jerry soms zoveel lijkt dat hij zo dat het zo op ijs mee stond. En dan flutten we een heel eind vooruit. Een lichtsnelheid. Ja. Ja, wie doet het? Oh, bij mij net. Nee, wie wat let. Nee, maar wat scoot de vreemd hoe die dik in. Huh. Kun je nou Sjurk echt net werken omdat het zo wiet is? Ja, die had ze dan het stro uit. Jeetje. Nee, nergens. Ik verneem het echt in het stuwen trouwens. Ja, dit hommelt als een kek. Just ik van die trailers, just al van die sneeuw komen. Ja, Het stoot helemaal. Of achter op de trailer zit ik helemaal bruin. Oh, dit hommelt, jongen. ik zie niks stoot. Nee, net meer. Nou wel. Nee, maar... Nee, niks. Oh, Nee, ik zeg niks. Misschien hak ik iets uitzetten. steed ik in stil volgens mij op vluchtdruk. Ja. Ik reed telkens op de binnenkant, ja, omdat du zag in weglegst. Jo. Doe ik eerst met de hobbel in. Dat is helemaal onder de grond. Oh, die gast voor me, ik weet net dat hij nou. Ik kom wel steeds een steekje dichterbij. Ja, hele lichte stukjes. Hij lijkt weg. Ja. Ik ben uit het waterbaan daar. Wacht even. Maar. Ik ben er al. Ah! Ik krijg Waarom ren ik nou al te wachten? De ene kant ik 6 zeg maar. Oh, die keer trouw. Tja, nu hoef je ze bouwen achter me. Zie wat gas erop. Ja, ik reed heel Shoot, voor er was nog een kant beukt. What the heck? Wat? Ik we heb even schade. stappen? Ja, ik pak safegame terug, want mijn trailer is compleet kaduk. Daar krijg ik Het helemaal niks. sukkel die Daar krijg ik helemaal niks meer voor. stap Kijk, heel Stap er maar in. ja, ik even stap. Stap jij hem verder naar die bregen. Oh, doe ik dat ook. Gelukkig je krijgt een paar keer op die save klap klikt. Dus die net zo, als het goed is, mag net zo 4 wijzen. Ja, doe dat staan. Ja.
leuk Hij is. begint gelijk met te dansen. Ik vind het leuk dit sneeuw trouwens. Maar ik heb wat naar voren. Ja. Moet ik weer terug weer opstarten. Ik ben er ook bij, denk ik. Nee, ik ben er net in beeld bij wie. Waarom valt hij terug uit? Is denk wel wat. Nee, 0% schade. Luid dat ik hier in een dik jere. Ronen. Oh ja, waar begin nou ik te dansen? Ja, ik Daar is zie die trailer al in. Staat dat, zie wat? Nee, ja. Ja, Yes. ik kom er al aan. Dat staat hem via de berm in trouwens. Hoe ligt het zo? Ja, dat is hij. Wat hier zo ook. Ja, ik zit. Waar is die nou? Waar doet hij zal ik net terug? Ja, waar was het? Deze wel. Ja, die laatste. Ik keer. Kaas. Ja man, ik ben Harry. Daar zit ik nog eentje voor me, hè? Maar ik ben Tja, hoe wel- die trailer dit. Intussen stond ik gewoon hoe het was. Oké. Zou het nou gebeuren ook bij dit hoopkop? Dat Sorry. is vol aan de kans. Hetzelfde als wanneer je op vlucht op een Oh, vet cool. vangrail riest. Nee, ik kan er gewoon opreden. Ja. Allee, hier gaat die truck net wat. Dan stopt hij. Hobbels. Vibratie. Wow, knalkpuntje. Ja. Ik rijd nou 80. Ik reed 80. Even zitten van ik versnellen kan. Ik reed een Shan. 150, 40 meter achter die. Ik maak ze versnellen. Ja, ik is al wel sneller volgens mij. Ja hoor. Ik kan hem op. Nee. Nee. Komt er ook niks achterover. Shaking. Shaking groot. Het trilt je helemaal, joh, deze ding. Ja. Net alleen die ronen, maar ik die... Alles. Banned for one day, reason blocking convoy. Ah. Dan heb je dat ook Trojan dus. Ja. Oh, dit rit lekker. Rol maar door. Je hebt nog verder van ja, of ligt het alleen maar zo? Nee, net zijn er 4. Je kom wel verder van ja. Oh nee, inderdaad. Shan, ik reed 130 meter achter die en Bouwer reed 180 meter achter mij. Nou, die mij 340 achter mij en doe is 150 meter achter mij. Klopt ongeveer.
God, dit paadje heb ik al iets van 80 keer rijden. Ja, dit is een Ja. bekende route, geloof ik. Wat de meerdere garages hebben. Ja, Oké, in wat meerdere verschil. garages. Zoals Matt van Sijven naar een ritsje naar... Heb je al een garage in Berlijn? Nee. Nee. Nee, we hebben al Krijnstaan, is nog aan de buurt van Duitsland, maar het is in Polen of zo, aan de andere kant. Ja, Dat daar vind Matt ik van leuk. Sijven. In Polen een garage, heeft mij snel. Ah, ik krijg een terugkocht. Een man. Vind ik wel leuk om te rijden. Maar ik heb toch even niet Volvo. Dat riet toch nog een keer. Ja, dat rijdt vol voor het beste. Dat riet wat nog een keer op. Ik op 3 schermen. Dat past wat beter. Oh, zwart. Wat vet. Wie ben je hem nou achter mee? 4. 160. Een beetje hard rem je? Ik zit 384. Nou 84 rijden. Ja, ik kom alweer in de buurt. Oh, oké. Als dan rem ik nou, ik heb nou, dan Ik heb bouwen. bouw ik wat dichterbij. Hoe snel race? Ik rijd nou 80. Zonde. Ja, ik nou ik. Wat wordt nou alweer donker? Ja, dat is steeds donker. Het is al 3 uur. Ja. Tijd om op bed te gaan. Begin maar weer op te trekken. Ik ga nog naar 84. Ik ga hier het jeder had ik wat vrachtjes maken van die lange vrachtjes in die Europa 12 hebben. Oh. Oh, daar komt er geen kopje in. Helemaal in Is Rusland lekker net. trollrijden. Hè? Is lekker trollrijden. Nou, ik reed het telkens 130, 140. Zoveel dat lukte. Net alle trucks kon dat hij. Die, Oh ja. die snelle vracht om die Christmas dingen te rijden. En ik Ik heb bij Jochen te gereden. Zeker maar geen niet anders. Net al bij donkerder. Ja. Ik vind het nog wel rustig. Niet goed. Als je er gewoon donkerder wordt. Ja. Wees klik, klik. Ja, het is wel klik, maar net zoveel. Zo. Nou, Oh. Nou is wel vol verschil. Dat van correct dat de eerste stukjes wie net zo vol, maar nou weet je niet ik er boven jacht noemen. en bij het volgende tankstation even tanken. Oh ja, dat maak ik trouwens. Maar goed, dat is het zuid, dus ik zat er al in. En in die naar tankstation trouwen, maar Nou, wat mensen dan eigenlijk wel nou dat als ik geen benzine meer heb. die ook. Hetzelfde als het door de kap lijst. Ja, maar de benzine giet er dan net bij. Jawel. Ja? Iets zien. Ik heb geen idee. Ik heb nog nooit
Ik heb het al spikkerhand. Ja? Ik word er bezien. Ja, het echt weer. Ik kijk net de rolrallies. Ik weer zo lang mogelijk van de rally. Uitrally. Ik kijk net Harry. Ja, maar dat ze net even uitstappen kist en even droog. Ja. Wel leuk hè, met iedereen doet er. Ja. Wat zijn die vaak weer? De daklamp stond net op. Toch wel weer een beetje op. Volgens mij maakt dat niks uit, ja. Ja, het maakt het wel uit. Als je daklamp gewoon gaat, dan is het in ieder geval een miljard. Nou, volgens mij is die lachten niet minder fel zetten, ja, want het is volle minder, Ja, maar ik ga mijn daklamp net om. ik weet net. Dus, Het dashboard is sowieso donkerder. ja, en dat kist aan in de update hiernaai van Eurotruck zelf. Kist hij dan verschouwen. Oh ja. Dus zelf wie stellen het dashboard. Oh, misschien kist het trouwens al, het connect. Nou, het kist trouwens al. Het dashboard, ja, sterk Hoe dan? instellen. Hoe dan? Hetzelfde plak bij de lampen haast. Hm. Best een kaplamp, de daklamp gewoon los te zetten. Oh, zo. Ja, dat is het dashboard lacht uit. Nee, feller en zachter. Ja, dat kan al. Dat kan al een tijdje trouwens. Ik ga net op vel steen. Hoeveel scout dat dan? Scouten? Oh, Dat F. is gewoon scouten. Ja, Die ik eerder zie- zei ik al. Nou ja, Nürnberg daar. Oh, dan net toch? Ja, ik met er wel houden. Deze? Mee. Ja, deze nou, die nou komt. Deze. Ja. Waar is het naar Nürnberg? Nou, vlakbij, daar moet ik die kant op. Stuttgart, München, Nürnberg. Ik stap je even. Oh, nee! Wat? Knallen, senior. Zag het ried ik net. Weet je. De auto begint ik opeens te dansen. Is dit hier in de stil? Ik sta stil. Bloemen even staan. Nou, even zien. Oh, du machst toch naar Mannheim? Ja, naar Mannheim. Ja, oké. Dat kan wel een beetje omrijden. Stop ding. Nee, niet meer met haar. Niet meer met haar. We zitten die oren straks wel even voor, hè? Ja, ik wacht hier even. Dashboardverlichting. Die is nou uit en dan ga ik mijn vel stingen. Ik rem hier. Zo. Uitschakelen. Oh, onrem de bol af, dus komt net vooruit. Even voor jou. Je moest wel afslaan. Hè? Yo! Wat zijn we? Even dingen, stay achter iets. Oh. Dus je bouwen hier. Hè. Druk ze op even jou. En dan die alleronderste. Nee. Nee. Een keer onderste. Die balken. Oh. En we bouwen ik wel wat leert. Ik dacht dat het ding al voor lang niet ziet. Die zitten volgens mij al van oud begin of wel nou. Net van het helemaal beginnen van. Yo, gas erop. Boven lange tijd. Komt dat nou doordat wintermod dat iedereen zo lijkt? Dat lijkt het op mij. Dat iedereen zijn hobbelt broest. Ja, dat hobbel en lijk. Leggen ga ik net zoveel les van. Dat steeds bij mij dan steeds weer een seconde stil en dan is weer een seconde opschoten. Ja. Dit bier gaat alles zo soepel als wat. Ook weer ingehaald en vraagt halen. Met wel gas hier. Oké. Pas maar even zitten bij een hè. Oh. Was maar stoel even voor. Ja, ik kom maar terug.
Je rug terug? Ja, maar Ja. ik volg je de botjes eens voor. Moet eerder houden. Gasmijnen! Wat nou? Ja, die oren beukt me om. Ik had dat het lekker doen. Pas op, spookrieder. Een Engelander. Spookrieder. Komt je kant op. Ik toeter even en toen stond hij opeens Wat doe stil. je er nou? Ja, we Ja. moeten eruit. Kom je met die spookrieder direct in? Ja, die komt door. Maar is bannen. Bannen. Wrong side of the road. Kom ik tussen de tunnel? Ja. We kennen nou weer uit. Ik ben nog niet eens bij de ingang. Ah, nou, volgende tunnel. Wat shit, ik moet net achter die rijden, want dan ging ik zo met die plat. Die Hoe krijg- kennis niet in een tunnel is er? Oh, Ja, in deze- dat nemen de auto's mooi, de tunnel in. in Ja. deze tunnel kan het wel, hij. Dus het dak hier op mij, dan komt er opeens sneeuw. Just dat streep in het dak, komt daar het dak in. Ja. Oké, heel erg logisch. Ja, dat is onverklaring, kennen we eens. Er lijkt hier opeens geen sneeuw meer. Oh, je komt zo met die tankstation. Nou, dat ben wel betere sneeuwmotje. Maar ja, ze moeten het wel eerst even zo via compatible meidje. Bij het spul. Ja. Het mag net zo vol verhoren dat het de save game Nee, beïnvloedt, hè? Hier even tanken. Ja. Ik ga nog 200 liter en dan kan ik nog 440 kilometer op Die rijden. begint er bijna reer te komen. Ja. Zo weer hard. Oh, bouwensrekel haast. Iets verder. Doe. Ah, beter. 5 beter. Jou beter. 4 beter. 6 beter. 7 beter. 8 beter. 9 beter. Bijna 1000 liter. Zo, en hoeveel kast dat? 1429. Zo. Tja, volgens mij kan ik niet meer terug naar meer dan 800. Oké. Ik zit wel aardig op Lee, hè? Kijk hier. Maar had je toen de oren onderstel dan? Ik 12 achter. Ja. Dat beïnvloedt wel min wat. 8 Maar is dat dit. beïnvloedt trouwens ook de railstyle, hè? Als toen Ja. 12 en 8 is vol stabieler. ja, maar ik dat net. Maar als je die orenas had, die kwatte 2 assen, die keer scherpe bocht en die hoe heet die? Dat het chill omheen kan. Oh Ja. ja. Dan kies hele scherpe bochtjes, meidje. Oh. Maar dan kost kouder slipje. Ja, Ik zal even thee drinken. ik ook. Admin Suldog kikt. Dus een admin kikt. Ik zoek uit tijd. Wat? Thee? Komt zo'n nice tegen Jared?
Fotootje. Frodo. What the fuck? Uploading. Zo, wat is dat? Nou, dat uploaden wordt het ook belang. Ja. Hey, Jeff Vogels. Ben je hem er nog? Pauze. Zo, ik ben er weer. Joehoe. Nog steeds net.
Ja, ik gloe het. Hallo. Hallo. Die heel erg stil krijgt. Ja, dat dacht ik al. Beetje de vogeltjes fluitje hier. Green line is on the way. Hallo. Hallo, here is Nighthawk, do you copy? Zie wat terug? Ik ben er, ja. Shoulder kicked, drop your pants. Oké. Dat klinkt heel erg leuk. Ik ga wel voor, want Ja, doe maar. omdat het kan. Nee. Oh. Is dat wat ik eens lijst? We Ja, zullen wel. echt bouwen. Nou, toen de motor zit wind, kon mooi alle vogeltjes fluitje hier. Oh, dan komt ik 12 meter. Ja, maar dat is die spiegels net zinken is, dat is doet hier. Dat was net cachet? Dat is net zinken is dat ze doet hier, want die naam is juist net. Oh, zei nee. Die spiegels net. Zonder volle vanuit de boeten kon spelen, Alleen de amateurs. denk ik. Het lijkt dat er iets hebben gehoord. Mhm. Ja, misschien bij pijltjes is het makkelijker dan. Nee. Ik ken zo wel wat om die heen zijn. Kan ik kijken. Maar ik had trouwens scherm in, dus ik kijk een nice machine aan. Bijna. Speelt in Broek het nou wel eens, ja? Ja, hij had het eerst vaker spelen, maar die. Maar hij zo misschien van vrienden van Komosje. Ah. Het is maar correct waar er even zin onder had. Nou speelt er weer iets van Far Cry map editor. Oh. Maar ben je het er? Dus maak het er wat van die mapjes daarin. Haha. Meestal met heel veel explosies. Als er één ding opblaast, dan blaast bijvoorbeeld de hele stad op of zo. En dan best wel restarten. Leuk. En dan kan hem restarten, kan er weer een Zo, bij check dit even. Oh Wat kut, nou? oh nee, Kijk dit kut, even. oh. Wow, wow, jij, hè? Hey Jere. Jerry. Wow. Check die hele megamaan af, wat dat ik mis. Ja, dat zou ik laatst dikwijls zien, Nee, die, maar maar bij ja. mij weet die net zo raar. Waar is die maan? Dan moest even Ja. echt die omheen zijn. Nee, dat is net de maan, dat is die gloed om de maan. Oh, we zien hem hier samen wel weer. Ik ken net zoveel omheen zitten. Zie je hem Oh. hier samen wel. Wat die is toen krijgt. Ik kwam over dat heuveltje heen en Je toen hebt er straks een heel mijn lange truck, loft in. Oh, dat zou ik ook wel. mijn truck bloedde op dat heuveltje zitten. Hoe krijg ik goed? Zie je, yes, juist hem. Ik zie hem nog niet. Oeh. Oh, zie wat. Oh, sorry. Met die eruit. Wat de heck? Wat is dat vaar? Ja. Wat Dat is- wat dat ding? Met die eruit, hè? Ja, dat is die hele gloed op die oude mannen heen. Nou, best wel mooi, hè? Wat zie je eruit? Ja. Prachtig. Ik vind meer een zinnenliedje. Nou, Een hele grote zin. ja. Oh, Remy. Story de. Oh. Oh, bouwen. Nou, Bouwen ben je net in Engeland, hè? Ja, dat zie je wat het trolliet. Ja, ik kon net rijden met Jerry net rijden. Ik hoop dat er niemand omkomt. Nou, ik kon net rijden omdat mijn truck net rijden. Ah, Oh, er komt ze net in hoor. ik sta net hier. Oh, Nee, ik dacht dat er in kwam, maar die oké. zit achter is.
heb tomaten van 18 ton. Ik zal lekker even zien. Ik heb appels. Nou, wat heb je? Ik rijst 24 ton. Oh, ik heb al die spullen om mij te gooien. Ja. Hey, slingerdikje. Dat is leuk. Altijd leuk. Zie jij die mannen, een hele liedse mannen, zie je? Ik zit die hele morgen net. Zie je zo'n hele kloot eromheen? Ja, ik weet dat het een foutje is, want dat is van deze update dan net zo. Nee, dit komt gewoon door die winter update. Ja. Mod. Update wel. Dikke zin. Dat is toch even tijdelijk, dat is toch leuk. Want het aan dat nee, de winter maakt er wel weer uit. Ja. Soms Dat is ook wel leuk rijden. Als het op 4 drukt en dan moest even ziet die muisbeweging naar voren. 4. Wat een hek, dit is super paard. Ja. Zeg kijk bij de spiegel langs. Ja, Ik zou het in ieder geval mijn meestal. Oh, ja. Oh, dit is een bocht. Kijk, dat is juist uit Ah. de raamje. dan had ik de verkeerde camera. Oh, dat is ook wel beter. Ik zeg Komt één- iets jongen. Ik Tegen. zeg uit het raam, dus ik zeg... Wee, bochtjes. Dat is leuk altijd. Oh, lekker scherp. Leuk die bochtjes in. Sta ik net te snel tegen in. Oh, oh, oh. Ik net langzaam, dat is ik net leuk. Nee, dat is wel een beetje uitdaging, hè? Ja nou. Ik ga voor uitdaging haast op zitten in 10 minuten. Zit ik ijspegels aan die stroomtreden? Oké, lol. Nee, ja, Oh, ik ja. zit nu weg. Je bent er best vies voor. Maar misschien ook weer wat sneller door de pakjes in. Ik heb precies op cruise control. En hoe vol is dat? 10, 20, 64. 30? Ja, ik heb die 90 nou. Kijk, hier heb ik iets van. Oh, is die niet die Oh, Oh, boem, boem. Zeg ik. sorry. Ja, het is stil. Je hebt alle oren alle kanten op. Ik die trailerrem net had, dat ik daar het berm in kan halen. Die de bocht al toch? Nee, Maar wel. Lag, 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 lag. waar dacht toch? Ja, nou ben ik Dan er staan we daar stil. Ja, omdat hij nog door de ezel. Ik kwam er gewoon, ik zo hem in heli. Kon je op iets naar achteren te. Ja, en toen ging dat ik hier de stuit in. Komt hier nog wat. Komt nog hier nog wat. Ja, dat is tot is het. Met die naar rechts. Wat het rechts is, ja het is rechts. Jos? Breaking, breaking, breaking. Ga even met alle verkeerde kant op. Een kant op. Ja. Nou. In het spultje trouwens, in singleplayer, die ik les dat gewoon. Ik die riet op verwarring sta, en riet ik. Oh, En gewoon van joh, die jonge gas. Die riet zien er jongens. zit nou hier tussen. Kut zo. En in singleplayer ik les nek, een auto die helde, zo'n vrachtauto in heli. Die Oh, is die botste- in stil? Die botste frontaal op mijn orenauto. Die van de Oh. orenkant al kwam. In singleplayer. Dat boek om, dat heb ik net filmen, maar dat zeggen wel apart uit. Oké, ben er ik al. Dat die sukkel iemand net zit in mijn trailer ontbeuken. Lag. Want ik al krijg woord, cirkel. Ah, lag. Al Ja, hartstikke lag. Hartstikke lag. Ik stond heel lang stil. Ja, en Joch% ska. Zie wat een beetje meer voor hier riet. Ja, ik ken niks. Ik sta helemaal Het hele stil. beeld zit vast. Mijn dek. 4% ska in die radtrailer. En
Wow, ze is 33%. dit keer echt helemaal niet goed. Oh, ik ga geen schade, dat scheelt. Jou 20% schade terug en 10% schade. Ik zei een save game kan pakken. Ja, ik. Nou, gaat het weer. Ik zet mijn trailer alvast stil. Ja, dom maar. Ik hoop dat het goed gaat. Toe, is dat dan mooi. Oh. Ja, dat is heel mooi, Jankje. Ik moet wel een eindje rijden. Die vindt het net zo leuk. Kutplak toetsen. Ja, kom maar net eens vooruit kijken. Oh, hier is ik nog een heel oorstik van Mannheim. Een heel oorstik van Mannheim. Ja, Ja, maar nee. eerst hoe ze viaduct heen. Onder de viaduct terug of hoe het erheen? De roer heen. Ja, wacht maar even. Ja, wacht even bouwen. Huh? Hoe komen die daar? Oh, we kennen een heel mooi tussentroppaadje naar Düsseldorf-Duisburg daar. Mooi lietspaadje. Dat is wel noffelijke, vind ik. Dan die snelwegen. Ja. Komen die gasten daar bovenop? Ik vind ze mij wel wat meer wegen toevoegen. Ja, Nou, al van, die, wat van het liedje van die speel. wegen best echt, kijk zoals het in Italië best van die cracknet of cracklanskast. Nou ja, van die liedse weegjes wat. Deze wat wegen kan ook een gemak mee Maar op wat te ik wel rijden. mis, is de rest van Frankrijk en Spanje. Ja, Want dat wie, Ja, dat komt later denk ik nog wel. dat wie in deel 1 wie dat er wel in. Maar toen hingen we geen Scandinavië. In deel 1. Toen hingen we wel. ja, maar dat hebben we nou ook nog niet. Nee, maar de Euro Truck Simulator 1, daar hingen we dat in. Ja, Maar wij maken hinnen. Ah, die denkt dat hij hem gewoon zijn rug in kan rijden en dan kan parkeren. Ik Nope, dat kan het. wij best trouwens, want Ik ben bij... je mag even Transie naar net. hetzelfde plak terug, zeg maar. Werd het plak inriet best, zeg maar. Hey, ik zal zien dat ik daar kom kan. Ik ben bij Transinet. What the heck, check dit is vet. bij het reparatiestation stappen. Oh shit. Ja, best. Nee, bouwen met Jennis komen, terugrijden. Ja, beriseren. Moesten ze toch terugrijden? Dit is gewoon heel vlak, hier op het stuk. Is het al een keer, Oh, daar ja, dan ik ben dacht ik- al, hoe komen die meisjes daar? Ik wil hier een garagekeepje, want dit is een vet plak om vanuit te beginnen. Want die heeft gewoon vette ruimte waar het beginnen Wat kan. ik hoor die sneldiek, zeg maar. Naar de andere kant. Nee, Ik nee, zou nee. eens Nee, net naar de andere kant. Ik wil hier wij eerst. En waar best dan? Waar bist wacht du? even. Oh, hier zeker. Van net. Oh, ik ken naar Keulen daar. Dan Ja. pak ik die wel. Waar staat die garage trouwens? Orenkant. Hoi bouwen. We moeten Bouwen. Waar de krek bij kwam. Ik ga nog even naar het vraagteken zien daar zo. Bouwen, Kost als waar du... dan? Daar nice me, daar is een paadje in, die even terug, dan kan ik even omkeren. Ja. En dan was het ook direct ergens Oh. links. Zie je dat? Is dat een oculist aan? Nee. Dat is wel wat nadeel. Ik zal eerst even... Wie dat waar is die garage trouwens? Die is hoe de snel die kennen, hoe de die kennen. Zo, dat is het best van meest. Oh, daar. We hebben met die hem heen, hè? De andere kant op. Ja, welke plek? Duisburg of Düsseldorf. Oké, ik moet naar Keulen, dus dat is daar weer onder. Zo, dat ik bij mij, want die had ik nog net ontdekt. Shit, ja, het man, ik weer. Hier had die skin al om. Die nice skin. Waar ben je hem? Ik ben even bij dat vraagtekentje. Oké, de wervingsbedrijf. Ik ga nou naar die... Ja, ik geef je gauw even die garage hier. Ja, ik ga eens even naar die Ja, Eurocoolies. ik heb denk je die gaasje klaar. Daar,
Pak ik mijn trailer even. Ja, ik keep de garage en dan ga ik weer naar die wervingsbureau. Oh, daar ging ik krijgen wat. Ik denk dat ik die garage kan kopen. Ja, het is wel een noffelijke garage. Het is wel een mooi plakje hier. Hè. Nou hebben we alle keer dezelfde terrein. Oh, klets. Wat nou? Joh op een set schade bij die drempel. Mooi drempel. Maar bouwen, dan moeten we eerst net die routeplanner volgen. Maar voor wij terug gaan. Doos gaan we bij hoe die snel ligt. Oh ja. Doet! Wat ik hier nou hoe sterk hoe die snel liep? Ja? Wacht even, ik kom Oh, even naar fuck. Jimta. Ja, daar is het heen bouw. Garage verkocht. Ik kom even naar daar. Zo is die dik hier, ik kan al gaan maken. Ik dat maar weer doen. Ja, ik doe het niet vet. Stom filmpje, hou op. We staan op escape drukken. Waarom ben je lekker al? Nee. Ten, Maar het is wel druk bij de garage, ja? Hartstikke druk. Kijk, ik ben nou bij de garage. Nee, filmpje, nee. Kijk, ik zal even Hey. Ik gooi. hoi bouwen. Zo, ik kan nog even naar die dingen staan. Die reparatiecentrum. Oh, daar kom ik krek bij. Doe maar bouwen. Ik ga naar het wervingsbureau, daar heb ik steen. Ja. Dat is goed. Oké. Oh, ik wil echt. Gaan we nou naar dat ene terrein? Of wat oors? Ja, ik stop bij het wervingsbureau. Weet je, als dan huiskepens of garage, dan krijg je dan bling zoiets. Volgens mij. Waar is dat wervingsbureau? We zijn op Aan de andere garage. kant weer. Ik ben terug bij het wijk kwam. Daar maar zijn. Oké. Hoofdstukken, hobbeltjes. Afkezen. Aan de kant. Ik doe Driessen van een plak houden. Wij gaan net naar dat terrein daar. Welk terrein? Nou, wij wat tekst. Waar krijg ik wie? Ja, Anders is het nou makkelijker voor de die kunnen. oké. Met die dikke lijk opeens. Jeetje, 28 mensen. Ah. Ben je hem er bijna? Bijna. Weet je, dat ik min. Oh ja, dat is vuil. Is dan opeens die grut Die was lacht hard om. dit en dat. Die. Van een film. Ja. Dan maar van Airsoft, dacht ik. Wow, mijn truc wilde hebben op. Kijk, ben je weer. Ik ken ik dan? geen had. Ja? Ja. Bouwen we direct? Ja, ik sta achter je, hè? Ja. Wow! Leg. Ja, dus die is stil. Ik stond nog steeds stil.
Mijn yoghurtje is dit trouwens. Huh? Waar is dat? Die gradenmeter. Links van de kilometer. Oh, Verder daar, hoor, ja, dinges. mijn jongetje. Ik shit, maar ik stond nog steeds stil. Ja, ik zeg het. Dit is heel leuk. Ja, ik kocht weer vooruit. Oké. Go bouwen, Zo sneller. lang ga ik nog nooit stilstaan trouwens. Oh, ik kies een krijt stilstoen, jong. Goh. Dat wil lang. Worden we wel hier zeker? Ja, man. Dus ik hier nog wel aan, ja. Met die stad bij. Zo, komt ze de stad dan in één keer gaat het soepel. Ja. Ja, gelukkig wel. Zo'n best is dat net zo weer. Ik ben zelf wel een meisje. Die stad. Ik dacht weer om. Bouwen, rieden. Ja. Met nou aan weer naar roos. Wat heb ik nou? Ik ken ook melkpoeder. Wat voor appels in melkpoeder dit? Knipper ik nou mijn lach, bouw? Ja. Dat ik niet even jongens. Oké, Miek. Kom er zeker nog een patiënt. Bouwen. Goeie kant van de dik, jong. De flut hier. Hey, Of rood jongen hier. Bouwen. Komt druk aan. Kom je hem Ja, er ik aan? zeg het. Reden. Oh, daar komt de druk aan. Kom je hem er al aan? Nee, Jerry zit net op te laten. Ik zeg het net. Ik moest stoppen. Bouw zit ervoor. Ik zeg het Ik heb net. die nou 50. Ja, we lopen 50 erin. Maar eerst met Noord terug de inhalen van de, Oh. van de wijpers. Ging daar beter net even aan de kant gaan? Ja, dat kan wel. Oh, die truck die tikt stil. Voor mij. Oh, dat Ja. ging nou, ik heb pijltjes. Nou, ik bouw. heb pijltjes. Van de druk aan van de andere kant. Oh, kut. Pijltje. Krijg dat. Ja, dat ik dus krijg al je pijltjes. Tok, tok, tok. Zie wat, ik hou hem in net. Ik klik hou ik daar in. Huh? Is dat als jij er voorbij bent? Ah! Ben ik er Ja, dat voorbij? is van mij al voorbij. Schuurtje wat. Druk Dat voor. zeg ik wel. Ik wil mij zeker voorbij rijden. Hey, go bouwen. Go snel. Net uitremmen. Kassen, ik jou nog een kas. Nee. Tok. Al je pijltjes kom ik zien. Rieden. Jetkist voor. Rieden. Ja, ik reed. Ik reed nou 64. Ja, bouwwerk. Lekker in nou 20. 20. Ja. Kassen. Kom ik hier, Rikkers. Leuk. Mooi baardje. Ik Ja, ben nou. bijna op 50% ontdekt trouwens. Nou, ik zit partij 100%. Nee, dat Ja, maar komt als er we nou bijna. de 100% bouwen, dan krijgen ze weer een archiefpunt unlocked. Dat is bijna net het wel. Jawel. Nou, net als de hele tijd van Nuremberg naar Wien reist. Nee. Nee. Maar de maar zwaar als die in elk stadje west best, was hij helemaal alles doorrijden. Dat is alle plakken, Ja. alle stukjes hast. Reed je hem achter me? Ja. Zo is de Ja, laatste moeilijk, procent maar die net niet ontdekken. Mooi paardje dit. Ja. Dat zou echt stom zijn, maar schijnt dat 0,01% ontdekken, wie is net waar het is. Het is trouwens best koud. Meer 24. Ik vind er niks van. Nee, we zijn een lekker warme truck, hè? Ja. Warm en Kijk, koud rem je ook. nou. Ja, maar is nou ook net van buiten gaan beschermen, want dan Ja, het was heel staan ze koud. dat bevriest. Komt een aardig scherpe bocht aan. Ja, ik Ja, zit op ik de kaart. Wou net vol remje. Zeg je hem over daarop is rieden, maar die had me handen draagt. La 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 la. La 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 la. My life is a party. Ik zeg gewoon mij met de muziek die mijn broer een keer op achtergrond draait.
Ik luister naar 3FM. Oké. Ja, ik ben. Ik luister in naar JM. Nou, ik luister ik naar je. En wat? Stapeltje hout. Maar bij dat procent een lakken, jij bij die trailers waar hij die in zag, jij dat er bij, die gebouwen. Ja. Want die wervings- en selectiebureau, die ben eigenlijk best wel leads op een map. En dat tekentje van hun, dat staat er altijd boven. Dus het is juist net goed dat hij unlocked is of net. Dat is soms wel irritant. Ik weet het net, misschien. Dit soort dingen weet ik eigenlijk best. Dat busstation, daar ben ik ook op, maar dat is bij Wiener. Dat Giel dacht ik, oh, nee, dat is wel Giel. Oh, het begint te sneeuwen. Komt hier Ja? John. Wie het te sneeuwen, jong. Komt hier John. Wie het is niet, maar min 24. Wie het is niet, maar dit was lekker. Oh. Oh, snel, trein komt er gewoon. Trein, Volgens mij. Volgens mij Ik kwam. ga gas in Ja, de trein. ship. Ja, ik ken er net doorheen weer. Bij mij is dat teert. Ik Ik ben wacht wachten even. van de trein, want bij mij is dat teert. Wauw, hoe koest u er doorheen? Hoe gas horen? Ja, Boom weer dan het dicht, ja? ja, bij mij wie de boom monteert. Dat is toch van de trein. Dus kom op, denk. Jip. Oh, ik ben een beetje te betieren. Ja, ik reed weer. Komt ik nog een oor in hoor, van voor. Ja. Jump, jump, jump. Round around. Ah! Voor de rest alles goed? Wow. Leidt erom. Nee, alles is. Stuur maar mijn kind. Kijk even weer in. Ik stuur maar mijn vingers. Dat is wel net. Dat is, Ja, hoe scherper het wordt, hoe shit dat niet wat. het begint helemaal te trillen dan voor die streep komt. Ja, dat is een wand. Massage. Oké, nou ik ben normaal. Lijkt wel relaxed. Tot een bepaald punt. Ja. Ik ga gewoon op gas. Zie, woordje. Oh, pijltje. Je weet het niet, is echt irritant. Meer irritanter als Rijn. gewoon Rijn. Dus Wat je is dan al keer? Hè? Wat is er dan al keer? Gewoon. Gewoon wie het te snieën. Dat Ja. ja, krijgt dus Rijn al in dat volle, dan is het wiet. En kapot, ja. Dus just volle minder. Wauw, wij best doen we helemaal heen. Ja, dat probeer nog steeds met mijn kind te sturen. Hij gaat naar Engeland daar. Ja, ik denk het. Nee, ik Wat denk je Engeland pikken, dan kan je hem onbewust op de andere kant gaan rieten. ja, dat hier ik echt niet. Ik krijg zo niet tegen. Oh, dan kan je dan hier naar de goede kant te sturen. Ik ben direct bijna sukkel. Nog 128 kilometer. Oh, relaxed even een beetje helemaal. Oh, ik moet 50 kilometer meer. Ja, want toen was het naar die oren, dat oorplakje. Oh ja. Dat is ik zo. Nee, ik wil wel even Maitro Keul in, want die mag nog ontdekken. Oké. Oeh, dat gaat snel. Wee, mooie bakjes. Oh, net de tegen binnen die ronde. Ik begin er bijna te leertje. Ik heb wel een 84. Waarom is het ook net 12 shell onder die truck trouwens? Of, Kom, Dan staan heb met ik nog een genomen. nieuwe truckeertje, maat. Maar wie meest... hoe de hek? Dat denk ik niet.
Oh, tuurlijk, ik had die garage kant. Ja. Ja, ik moet eerst, mijn personeel moet eerst even wat verzinnen. Haha. Maar ik had laatste paar keer had ik best wel verzinnen tot het Ja. personeel, ja. Want ik zie het, ik begon bij 44.000 en op laatst heb ik 600.000. Oh. Sinds Ja, de laatste twee weken van Komt nog één. ik heb juist er april. al 100 ton bij de personeel gezien. Ja, en een paar vracht. Ja, het was zeker meer personeel, denk ik. Zo. Ja, ik heb Moest hij dit van garage naar garage reizen om goede vracht te gaan. Dan krijg ik geld van die personeel intussen. ja, 4, 6 of zo. Had ik. Ik moet hier samen meteen in de bocht dan. Ik weet net wat hij hem Die dacht. personeel was daar eigenlijk gefocust op lange, Oh ja, je met lange hem aan. vrachten. Nee. Die kant ik op. Want de Virginia Oh, die is voor meer. mij is al level 100 of zo, dus dat is al bijna. Wow, fatal error. Remmen. Ja, ik ken nog helemaal niks meer. Oh, Euro Truck Simulator 2 werkt niet meer. Oké, mooi. oh hier